Hoe voelt dat? Nou, dat voelt heel goed. Ik heb een hele lange revalidatie moeten doen in het ziekenhuis in Bree en hier in België. Maar ja, thuis is het toch al het allerbeste. Dat is je eigen dingen en dan gaat het beter, ja. Ja. Hoe voelt het zich nu? Ik voel me prima. Lichamelijk goed. Alleen, ja, ik kan op dit moment nog niet lopen. Daarvoor zit ik ook in een rolstoel. Maar voor de rest gaat het redelijk goed. Ja. U hoopt nog ooit weer een stuk aan het been te krijgen, een prothese? Ja, ik hoop een prothese te krijgen, maar dan moet mijn rechterbeen nog sterker worden. En daar ben ik nu mee aan het oefenen met een fysiotherapeut elke dag. Dus ik hoop dat dat lukt en dan krijg ik een prothese. En dan kan ik maar 10, 15 meter op krukken lopen, dat is genoeg. Ja. Wat voor oefeningen moet u allemaal doen? Allerlei oefeningen. Dus vooral voor de bovenbeenspieren van dit been moet ik nu nog doen. Ook nog mijn bovenlichaam, dat heb ik helemaal al getraind in het jaar. Want toen ik daar voor de eerste keer kwam, toen kon ik nog geen vinger bewegen. Toen ik uit die coma ben geraakt. Maar het gaat nu redelijk goed. Ja. Ja. Toch een uitdaging, hè, voor een oud topsporter. Ja, dat is toch een uitdaging. Ja, dat niet alleen, maar ook niet als oud topsporter, maar voor jezelf ook. En ik heb ook, toen ik wakker werd uit die coma, toen gezegd van, we gaan er gewoon voor. Je kan ook in een hoekje gaan zitten treuren, maar dan zie je helemaal niks meer op. Dus alles wat achter ons is, laten we achter ons en dan gaan we vooruit kijken. Ja, even het verhaal na die coma toe. De teen van uw rechtervoet moest eraf, de suikerziekte, Ja. met alle complicaties van dien. Ja, die tenen hadden ze eraf gehaald, in januari was dat. En daarna ben ik uitgegleden. Toen liep ik op krukken in de sneeuw, was 28 december. En ik had boodschappen gehaald, ik wil mijn tas uit de auto pakken en ik glijd met mijn linkerbeen gelijk weg in de sneeuw. En ik brak mijn kuitbeen en op 2 plaatsen, mijn enkel was gebroken, Achillespees afgescheurd. En toen heb ik daar ook gips om gekregen, maar daar kreeg ik bloed, dat kwam door het gips heen, dus wonden. En voor de suiker is dat natuurlijk niet goed, en dan hebben ze dat er weer afgehaald. En toen ben ik wel zonder krukken nog gelopen en alles, maar ja, dat ging gewoon niet meer. Toen hebben ze weer foto's gemaakt, toen bleken ze dus dat ze, ook met een operatie konden ze niet meer herstellen. Dus het linkerbeen moest geamputeerd worden, onderbeen. En dat is ook gebeurd. In juni is dat gebeurd. Ik heb al wel vaker geopereerd en nu dacht ik ook, toen ik wakker werd, dat het gewoon de volgende dag was. Maar dat bleek dus, ik ben in juni geopereerd, bleek het eind oktober te wezen. Waar ik helemaal niks van gemerkt heb. Dus ik dacht gewoon dat het de volgende dag was. Wat is precies de reden geweest dat u in coma raakte? Is dat bekend geworden? Ja, bij de operatie schijnt een bacterie bijgekomen te zijn. En dat is de oorzaak van die coma geworden. En toen hebben ze me ook in coma gehouden. Een tijd. En ze hebben wel 2 keer mijn kinderen bij elkaar gehaald. Want ze wouden de stekker eruit trekken. Wat ik gehoord heb dus achteraf. Maar de kinderen van mij die konden mijn karakter. Die zeggen, laat pa maar liggen, die wordt wel weer wakker. Daar heeft die karakter genoeg voor. En het is ook gebeurd, gelukkig. Ja, u bent heel blij dat ze die keuze toen gemaakt hebben om u de kans te geven. Ja, natuurlijk. Anders had ik er niet meer geweest. Nee, dus het was, uw leven hing echt aan een zijden draadje. Ja, dat heeft echt aan een zijden draadje gehangen. Ook na die tijd nog. Want ik heb ook voor die revalidatie dat ik ben begonnen, nog 2 maanden heb intensief gelegen in Genk. Dus het was allemaal heel moeilijk, ja. En ook toen ik met die revalidatie zeker, ja. Toen werd u wakker na de coma. U dacht dat u 1 nacht geslapen had. Bleek heel anders te zijn geweest. En toen moest u gaan revalideren. Hoe zwaar is dat geweest afgelopen ruim een jaar? Nou, ik ben heel wat trainingen gewend van vroeger. Maar toen ze mij dus van Genk naar Bree brachten, naar de revalidatieafdeling. Toen lag ik op bed en ik kon, als ik jeuk aan mijn neus had, ik kon mijn eigen neus niet aanraken. Dus ik had geen spier meer over, laat het zo zeggen. Dus dat moest allemaal weer getraind worden. Ik ben begonnen daar dan moest je handvaten vasthouden om gewichten te trekken en alles. Maar die handvaten kon ik niet vasthouden, daar kreeg ik een soort kleefhandschoen om. En dan trok ik met mijn 0 kilo, een beetje gewoon als oefening, zeg maar. En zo is het steeds verder gegaan. Dat is al de laatste. Dus dat ik heb er iets meer dan een jaar gezeten. En nu trok ik 10 kilo alweer. Dus dat is toch goed vooruit gegaan. En wanneer is het besluit genomen dat u naar huis mocht? Nou, eigenlijk de dokter van de revalidatie. Want ze zagen het niet meer zitten met dit been, omdat die revalidatie, dat is eigenlijk meer op kracht en alles. En dit been moet natuurlijk kracht houden, maar
Ik wil ook graag fysiotherapie, want dat heb ik vroeger ook gehad met mijn 2 hernia's, dat je een klapvoet had. En dan gingen ze met sponsen en met stroom, dat die teen weer omhoog kwam. En dat wou ik hier ook proberen, maar we gaan eerst nog ook met die kracht verder, dus dat bovenbeen sterker wordt. En daarna met dingen, dat die tenen en die voet weer naar boven gaat. Ja, alles om straks nog maar weer eens op krukken te kunnen lopen. Ja, al is het 20 meter, maar ik probeer wel weer om dat ik te komen lopen, ja. Ja, u bent natuurlijk wel gehandicapt. U krijgt hulp ook in huis. Ja, ik heb hulp in huis, ik heb verpleegsters die 's morgens, 's middags en 's avonds komen. Een vrouwtje die boodschappen voor me doet en kookt. Dus omdat mijn vrouw, die zit zelf in een revalidatieafdeling. En die kan dat niet doen, dus dan moet ik hulp hebben. En dat heb ik genoeg, ja. Ja, het lijkt wel moeilijk omdat uw vrouw dement is en u er wel naartoe kunt, maar het heeft zo weinig zin. Ja, dat is ook zo. Want mijn vrouw die is zwaar dement geworden, die zit in Mazeik in een afdeling. En er is eigenlijk niks meer. Ik ben 2 weken geleden nog geweest, gelukkig. Ik heb haar gezien, maar ze herkent mij niet meer. Ze herkent de kinderen niemand niet eigenlijk. Dat is moeilijk. Nee. U wordt komende vrijdag, bent u jarig hè? Ja. 65. Ja. Wat heeft u nog als verjaardagscadeautje en wat wil u? Nou, niks. Gewoon dat alles goed blijft gaan. De rest maakt niet zoveel uit. Cadeautjes maakt niet zoveel uit. Maar ik ben zelf een type die ervoor gaat en dat blijf ik ook doen. En als ik de steun krijg wat ik nu allemaal heb, dan gaat dat wel lukken.